Volle minder zout en smiet de frituurpan de domer uit, want wij Friesen die moeten ons volle meer bewust wezen dat we zelfs ook invloed hebben op onze eigen zoens. En als je dat toch een beetje de verkeerde kant op gaat, dan ben er altijd nog chef-kok Rijsverspanningen en diëtiste Liesbeth Rubing om u daar wel op te wijzen, toch? Op het rugtepaard te helpen. Om u op het rugtepaard weer te helpen en te zetten. Maar slaagt het een beetje, jongens, om Friesland wat zoenen te krijgen? Nou, even voor. Ja, dat weet ik maar niet eens. Ja, even voor. Neem eens een voorbeeld, waar blijkt het dan uit? Het is wel actueel, toch? Ja, het leeft heel erg. Ja, absoluut. Als social media en ik volg. Ik ben er meestal met me bezig. Hè. Ik krijg een vragen en ik van, hoe kan ik zoener eten? Dat is, het leeft wel echt. Ja, want het wordt nou echt boeten, we hebben het kouder, hè? Het is echt jestig waar. Ja. Heeft dat ook nog weer invloed op uw eetpatroon? Ja, zeker. De meer stampotten. Het lief vreegt natuurlijk ik om wat meer energie, omdat meer energie nodig gaat om warm te blijven. Vet. Dus, ja. Vet? Ja. Maar, dat is goed, of is dat een goed teken of net een goed teken? Ja, lekker vette jus. Ja, ik doe het haast net te vreten, maar dus net. Nou ja, als het op gewicht blijven was, ze zoeken wat om te denken. Het bloedt natuurlijk altijd een dilemma van kan het wel of kan het net. En probeer je er een beetje tussen ieder skippen in. Die balans die must vinden. Ik bedoel, het moet lekker wezen, maar ja, de gezondheid is ook belangrijk. Ja. Haast maar niet van. Nou, dan naar de uitdaging, denk ik. Zullen we eens maar naar het filmpje zien? Wat zou het werden? Ja. Smiet hem er maar in. Nou, daar ben we weer. Ja. En dan gaan we weer. Is dit mooi niet op van mooi lang wordt? Ja, mediterraans. Hey. En doe het? Ik ha vet. Denk ik dan aan frituur? Nou, vind ik net heel mediterraans. Nee. Nou, zalm, maar dat? Ja. Oké. Nou, oliefolie natuurlijk. En Newton, ken die er ook in? Ja, maar niet. Ja, ik ken Newton. Vind niks aan. Oh. Nee. Maar ik wil eigenlijk een beetje een kruidenkostje maken op die zalm. We gaan scannen. Watskipje. Ja. Nou, Newton, peulvruchten, heel mediterraans. Deze keer net. Dit is die mediterraan, min net. Liesbeth, hier ben we doen hier. Absoluut. Maar Vis. wat maakt het nou een stukje zalm zo lekker? Nou, vask. Denk je het om. En op de huid, want die smaken zitten onder die huid. Oké. Ik dat belangrijke vet van die. Hey. De ingrediënten is alleen maar verkoren speldmeel. Is dit dan goed? Wacht! Ja. Oh, je sap watskipje, maar Ja. oh, je nou sap Ja, je maakt de watskipje. lesbril maken. Oh, je nou sap Nou, watskipje. scannen. Ik moet dit- Het was sap heel raar watskipje, scannen. Alles naaischimmen, wat er al is, dan ben je daar helemaal... Basilicum mij slaan, hè? Dan komt de smaak eruit. Hoe krijg ik deze pit, hoor? Die krijgt samen. Is titel dan? Dank u. De mediterrane smaken in een korst op de zalm. Zullen het ook niet vet? Dat zit in die olijfolie. Dus hè? je gebruikt dit En eigenlijk van meer smaak? Nee, krokant. Krokant. Crisp. Oké. Lekker. Ligt die water net? Ja, dit ziet er wel erg lekker uit. Zo, dan komt die favoriete nog even in. Zo. Nee. Nee. Beetje. Beetje erop. En dan is het belangrijk dat die zalm net te geer is. Want als die te geer is, ja, dan ben ik die mooie vetten van die zalm kwijt. Tja. Zalm erin, Ja? 180 graden. Dat ziet er lekker uit. Mediterraans. Vet? Het vet, ja. De pasta. Volkoren. Volkoren. Heel goed. Groenten. Jezus, hier kan je wel 100 maar worden. Ja. Lekker Lekker eten. eten. Zo even een beetje vet erop. Ja, maar dat is mooi, hè? Oliefolie, Ja, dat is goed, hè? oliefolie, ja. Maar dat bloot toch een beetje een dingetje, hè? Ja, ik krijg het net in bereid. Hij leeft niet gewoon net. Nee, hè? Nee. Maar door is de nieuwsticht, ik op de telefoon, toch? Nou, dat wie Dat even wordt een geen actie, maar de eerste, we willen graag misschien een soortloze weekendmaat zien naar het restaurant. Dan hebben ze bij eigenlijk de goeie te En pakken. dat trekt bij mij de goeie. Dat Maar weet wie de discussie is natuurlijk, ik zeg, wij gebruiken alles vast. Alles. Alles is vast. En dan voest misschien af en toe eens een keer wat soorta. Ja. Ja. Maar het is bij Liesbeth Goud te volle. Maar ik moet zeggen, zij is mijn geweten. En ik zeg net dat ze net gelijk heeft. Nee, oké. Maar nog even voordat we beginnen, jongens. Want een mediterraans dieet, Ja. wat hoort dat dan correct in? Nou, mediterraanse het dieet, dat is roende mediterraanse zee. En dat is dus inderdaad een protte zoene vetten. Dus de oliefolie, de zalm, Newton.
En proteïnevezels, bijvoorbeeld de volkorengraan, peulvruchten, dat soort dingen. Maar ik de leefstijl eromheen, dus het ontspannen, het sociale aspect en een protte bewegen. Ja, oké. En maar de mediterrane keuken, dat is dus een mediterraans dieet is dus heel zoen. De mediterrane keuken, is die ook heel zoen? Ik denk iets minder. Wij hadden al discussie bijvoorbeeld over welke pasta we gebruiken zoen. Wat voor pasta is het, jongens? Want dit is maar gewoon beginnen, toch? Ja, dat kennen, maar bij mediterraan denkt iedereen. Ja, denkt denkt gewoon iedereen pasta, aan pasta. tomaten, basilicum en dat Ja. soort dingen. Dacht ik, maar daar doelde ze echt op die gebieden. Maar de blue zone, hoe moet ik dat De zeggen? blauwe so ik neem eens even een hapje, maar dat? Ja. Krokant, hè? Lekker krokant. Het is net Ja. flauw, hè? Nee. Oké. Zit er Maar echt vol want Rijtse neemt het al, hè? De blauwe zones. Ja. Wat is dat dan precies? Nou, in die zones werden meestal ouder en ze bleven langer zoen. Dus het zijn eigenlijk hele zoene zones. En dan hoeveel zones ben dat op de hele wereld? Volgens mij fjouwer. Fjouwer? Nou, voor mij hebben we een kaartje. Ik heb het even snel Niet zitten. water Oh, uit. dat Vier. binnen 4. En 12 van die 4 die lezen echt een beetje in het Mediterrane gebied. Hè? Dat is Sardinië, zag ik daar staan. En Ja. een eiland Ik, in Griekenland. Ikaria. Ja, Ja. klopt. Nou denk ik dan weer even. Net elke keer hoe dat zout beginnen, hè? Nee, die maar mensen, toch even- dat het toch zo even. warm is dan wel again, dan maak je toch wat zout, hè? Dat is toch dan... Ja, dan zweet je wat meer uit. Maar goed, we leven hier in Nederland. Ik weet niet, als Boeten was best, maar Nee, het is maar net heel dat is warm. de blauwe zone daar. Ja. Dus zo is vast wel wat zout erin. Nee, Ja, ja, dat- weinig zout en een product crude. We weten sorry, alle keer dat Rijtje. het oerl in zit. En daar moet je Ja. iets om denken, toch? Ja, Maar absoluut. wat is het wat het dwan eruit? Ik vind het eigenlijk best wel lekker. Komt het nou omdat er wat minder zout in zit? Precies. Ik denk dat ik er nog zout in zit, ja. Nou, Ik weet er net bij. het is dus zo. En dat is echt weer, af en toe als je een ander wonen, sommige dingen. En het is een beetje onwetendheid hè, van elkaar. En dat is nou het leuke van dit onderwerp hier. Hè, dat we als je een ander gewoon eens even moeten nadenken kennen. En precies een keer van, waar moeten we nou in op denken? En hoe leuk is dat je dan ik wat leuke culinaire tips bij je aan kennen. Zodat mensen die echt wat mij kennen. En dat is natuurlijk hopelijk goed in te nemen, of net? Ja, dit is Ja, ik vind lekker. het echt Lekker, Ja, mooi, toch? crispy, Ja. dat korstje, er zit een Ja. hele beetje een pepertje in, lekker, wist je wel? Ja. Dat Spaanse peperke. En want het is wel zo, als deze oording dus net waar maakt, dan moet het altijd een vervangen ter oording, een peperke of en een beetje olijfolie. Maar is het net lastig? Want er is natuurlijk altijd een soort van oneenigheid hè, tussen je. En ze zitten natuurlijk wel constant wat op een hoed. Van, hoe de scouting hinnen te zijn. Is dat echt vervelend of is het echt wel makkelijk? Het is wel vervelend. Het is vervelend. Ik vind niet vervelend. Maar ik wil nee. ook graag het goede voorbeeld houden. hè? Ja, nee, maar vervelend, maar het is helemaal net. Meest met de beste patenteren. Maar ik probeer iets te vinden waar ik haar patenteren kan. Maar dat is nog net Dat is een wedstrijd. Ik ben nu daar. Ik vind het heel erg lekker, jongens. Het recept van deze week en ook de tips van Liesbeth, die kun je waarom vinden op omroepfriesland.nl/frieslandzoen. En daar kun je dan ook alle recepten, alle orenrecepten en tips vinden.